Goejoen, het is tongetje 16 oktober. Dit is Bient. Mij on tafel de fotograferende doemnie Maarten Boersema. Annemarije over de nieuwe rarigheden in het Friesk. En jonger Reinoud Ritsma over het succes van Vangrail boeten uw eigen provincie. Ik hunker naar jou, alle delen van de dag, elke minuut een beetje meer. Ik hunker naar jou. Ja, Reinoud, zo'n optreden, zeggen, kijk, jouwt dat nou alleen nog maar energie of kost het echt vooral een heel soort energie? Het jouwt echt een hele soort energie. En die energie die we waarom krijgen van het publiek is echt fantastisch. Ja? Ja, dat is ongelooflijk. Praten aan zijn Eerst heel wat oors, want Maarten Boersema is correct afstuderen als predikant. Hij verhuisde van Zwolle naar Blijen en fotografeert het alle dagen zien leven als doemnie op het Frieske platteland. En al die foto's jou dan een prachtig totaalbeeld van binnenuit van het beroep predikant. Ja, Maarten, de eerste vraag die dat altijd kliek bij mij oproept van, waarom doe je dat? Waarom ik dat doe? Ik heb gestudeerd, ik heb theologie gestudeerd. En tijdens mijn studie heb ik me ook bekwaamd als fotograaf. En ik dacht, die twee passies willen we met elkaar combineren. Dus ik laat gewoon mijn werk als predikant zien door middel van beelden. Ja, dus is dat nedig? Want het is toch voor een soort mensen misschien nog een beetje een onbekend beroep. Ja, we weten al wel van wat een predikant is, maar wat hij nou eigenlijk doet, dat is voor een heel soort mensen misschien net heel erg duidelijk. Nou ja, of het nodig is, weet ik niet. Eerste motief om dit te doen is gewoon dat ik er zelf plezier in heb. Dat ik het leuk vind om foto's te maken. Dus het is voor mij vooral een creatieve uitlaatklep. Ja. En daarnaast, ik vind het ook mooi om wat te laten zien van het beroep van het predikant En wat zijn. was dan Christian? Nou, wat ik dagelijks doe, dat ik bij mensen kom in hele speciale situaties. Begrafenissen, huwelijken, geboortes. Dus ik kom op hele intieme momenten binnenvallen bij mensen. Ik sta elke zondag op een preekstoel. Gewoon het dagelijkse leven van wat ik doe. En doordat ik bij mensen thuis kom en hele intieme momenten mee mag maken, levert dat ook gewoon mooie foto's op. Ja, wat zijn hoe de generaal de reacties van de mensen? Die zijn positief. En dat komt denk ik... Dat zou je maar een glimlach, er zit vast gewoon in je negatieve bij. Nee, omdat ik ook... Ja, vast. Er zullen vast mensen zijn... Nou, ik sta er niet op mijn best op. Tuurlijk, dat zal. Maar ik krijg niet heel veel reacties van de mensen zelf die erop staan. Maar over het algemeen hoor ik dat het heel herkenbaar is. En dat vinden mensen leuk. Ze kunnen zich erin herkennen. En ze vinden het ook gewoon leuk dat Blijen, het dorp Blijen, op deze manier ook een beetje positief op de kaart wordt Maar waar kun je ze haar dan in herkennen? Kan je deze in het Nederlands doen? Ja. Nou, waar kunnen die mensen zich dan in herkennen? Nou, gewoon in de mensen die op de foto staan. Want dat ben ze zelf. Dat zijn ze zelf. Maar ook de landschappen, de plekken waar ik ze fotografeer. En het leven als kerk, als gemeenschap. Komt ook over het voetlicht of voor het voetlicht. Ja, Wat is er eigenlijk van Reinoud? Al die foto's. Ja, ik vind het wel leuk, want ik ben zelf gereformeerd. Maar wat ik Dus je hebt nu al een boon. Ja, wel man. Een gereformeerde boon. Maar wat ik me afvraag is, als je die preek voorbereist, en dan komt je in de kerk en dan doe je een preek, broekst er foto's bij? Af en toe dan, als het uitkomt, dan gebruik ik er foto's bij. Of ze zijn van mezelf, of ze zijn van iemand anders. Maar dat probeer ik wel een beetje te gebruiken. Omdat het ook een andere soort van emoties, intelligentie bij mensen oproept. Ja, je kan allemaal woorden over mensen heen storten, maar dat is niet altijd heel herkenbaar. Ik lag vaak uit de preek wie je lijkt te sliepen. Ja. Ik lag vaak te slapen. Ja, nee, dat had ik door hoor. Ja, dat kan ik heel goed voorstellen. Ja. Wist je die allereerste foto nog, die ze maken heeft in Blijen? Ja, die kan ik me nog wel voor de geest halen. Dat waren twee meisjes die voor het kerkgebouw langs liepen. En die foto is gebruikt voor de uitnodiging van mijn bevestiging. Op een gegeven moment word je als dominee ingezegend, zeg maar. Nou, daar worden mensen voor uitgenodigd. Ze hadden die uitnodiging gemaakt, maar er stond gewoon een foto van het kerkgebouw. Vrij saai. Het leek meer op een begrafeniskaart dan een feestelijke kaart. Toen zei ik, nou, dat wil ik op een andere manier proberen. En toen is het begonnen. Ja, en van het in komt het oor. En toen dacht ze van, ik heb het misschien ook wel gewoon in de vingers. Het fotograferen bedoel je? Nou, dat wist ik al eerder. Dat was niet begin. Maar toen kwam het wel op het idee om gewoon meer foto's te maken hier in Blijen. Nee, dat had ik al... toen ik zeg maar het beroep naar Blijen had aangenomen, dus dat ik had gezegd, ik word die dominee, toen had ik dit al bedacht. Dit zou wel een mooi idee kunnen zijn. En hoeveel foto's binnen nou? Ja, volgens mij staat de teller op 30 of zo.
En dat valt toch mooi? Ja, maar ik ben net begonnen. Ja, nou ja, ik ken op Ian Doy ken ik wel 3 maatje, toch? Ja, nee, maar je moet het een beetje doseren. En het moet ook wel het moet wel de mooiste foto's zijn. Het is niet dat ik een paar kiekjes maak en die erop zet. 300 en daar de 30 besten van, denk ik dan. Hè? Ja, precies. precies. Zoiets. Hartstikke een Facebookpagina. Ook, We hebben die foto's ja. op Schenken. Zeker. Liken. Ja. Want, neem de Facebookpagina eventjes. Ja, facebook.com/Blijekerk. Blije Kerk. Blijekerk. Ja, het kon niet anders. Hè. Als je dominee wordt in Blijen en Holwert, ja, dan ligt het voor de hand om www.blijekerk.nl. www.blijekerk.nl. En Ja. uiteindelijk, want er ben nou 30 en dan had het uiteindelijk misschien hoe Ja. 20 hier Ja, vallen meer binnen. Ik hoop wel dat ik Ja, wat was dan nog? Exposeren misschien? exposeren, dat zou mooi zijn. Ja, ik weet niet hoe het gaat lopen. Een boek zou ook leuk zijn, maar ik ben echt net begonnen en ik had niet verwacht dat het zo aan zou slaan en dat het blijkbaar iets raakt bij mensen. Dus daar ben ik een beetje door overrompeld en we zien wel in de komende maanden waar het heen gaat en Ja. waar het op uitloopt. Is er Ja. in je foto trouwens die het libben van een dominee in Blijen echt kenmerkt? Nee, dat zou ik nog niet zo kunnen zeggen. Nee, ga ik opzoeken in de komende weken. Ja? Ja. Nou, misschien die bieterrooien, dan hebben we het toch van tevoren Ja. moeten horen. Hè? Nou ja, of dat nou Dat hier het we toch leven- uitpraat? Hè? Dat hier we toch Nou, uitpraat? daar is die. Dat is Ja. televisie, hè? Ja, dit is toch. Dit is mooi, ja. Dit is echt duidelijk een Dit is foto Blijen. van, een foto van een dominee. Zeker. Ja. Maar toen was die kerk wel vol. Ja, goed hè? Dat is echt ongelooflijk. Ja. Dat is bij u net zo. Hoe krijg je dat vaakhoor? Hast u ook een tip voor de dominees om de kerken vol te krijgen? Misschien met z'n allen Jemma-foto's beginnen. Ja. Ja, nou, misschien moeten ze dat doen. Nee, dat weet ik niet. Kijk, ik moet erbij zeggen, dit is de foto van de bevestiging intreden, dus dan Oh. zijn er ook heel veel gasten. Oké. Maar hij zit over het algemeen wel vol. Maar dat komt denk ik ook door het kerkgenootschap waar ik lid van ben. Dat is nog wel trouw volk. En je ziet, er staan ook best wel veel jongeren op de foto. Ja. Het zijn geen, en dat is niet voor de foto, dus niet in scène gezet. Dat gebeurt Mooi. daar nog wel Geen elke keer. Photoshop. Mooi. Het is zeker geen Photoshop. Dus dat is heel mooi, dat de jonge generatie ook naar de kerk komt. Ja. En ik hoop dat ik als jonge dominee ook de aansluiting met de jonge generatie kan vinden en er voor hun kan zijn. Ja, dat Ja. hoop ik ook. En we dienen het hele interview in het Fries. En dat die heel knap, hè, voor een jongen die uit Zwolle komt. Nou. Dan we gaan gewoon verder. Want we gaan het nou hoe het Fries gaat. Want waar spreekt het nog zonder een soort flaters te mooitje? En wat je het ijs wil geven, kinderen spreken wollen. Kinderen spreken wollen. Kinderen spreken wollen. Hoeveel flaters heb je verteld? Nee, we praten verder met Annemarie Bloem, taaldocent Fries. Maar dat niet alleen nog, hè, want toen stond ik nog gewoon op het podium. Dan maak ik muziek. Zo even een stukje Sjen. Is goed? Ja? Yo, luister je nou goed voor deze ene keer? In de rap die je meer krijgt de code eer. Want wisten je me wel dat de code er al vier? Nog 4 voordat de eerste Fries bestier. Doe je man die te wat van sissekoe. En je vrouw die te wat van fine soe. De code weer de man en ze zit op je troon. Lekker chill op de gruiden van je huid te rond. Yo, yo. Yo, een rap oer de co. Ja. Annemarie, ja, wordt het, ja, steeds voor de klasse, maar wordt het Fries oer het generaal gewoon minder? Het Fries wordt misschien wel wat minder in het spreken en in het schreeuwen, maar het enthousiasme is er zeker. Dus dat is een heel mooi ding. Ja. En daarvan maar we verder gaan. Ja, maar Doof vindt het Fries belangrijk. Ik vind het Fries belangrijk. Wij vinden het eigenlijk alle jaar belangrijk. Maar ik zou je verneemst dat het bij de band misschien in de klasse wel ietsje minder wordt? Ja, altijd nou hebben we oren. Die tijd wordt volgehouden om dat om te draaien. En interferenties, verschillende Nederlandse woorden die te oornemen. Dan is dat zeker wel zo. Ja, een kwestie om daar goed en mooi aan de bak te gaan. Nou, dat zien we nooit van. Want misschien komt het nog wel volle vaker, Del, hier in de studio van Bient. En wat is die deze week opval? Ja, deze week, nou, het zit zo, wij binnen op ziek geweest, maar de collega's van de AVOEK van de Praat maar Fries campagne, naar verschillende dingen die het in ons duizig leven komen. Als het Fries op het dik, heb je daar wel eens van gehoord, van het Fries op het dik? Fries Kopediek, jawel. Ja? Jawel. Ja. Wat denk je? Want Nou ja, dan ben je bijvoorbeeld paardwiezers of van die borden langs de dik. En dan zit er een grappige woord en dan denk je van, dat is het toch of net? Of ben ik nou helemaal op het verkeerde heel paard? Goed, nee, heel goed. Oh, oké, gelukkig. En als je hem parkeren bij het Ceylon hier in Ljouwert en je hem rieden aan de onderend aan, dan heeft dat hele grote gele boer daar staan. En weet hem dat zien? Er staat het woord gnuuf. Oh jee. Ja, Oh dat is jee. een heel mooi Ik ken Fries alleen maar kopediek. Dat ken ik. Er zit een heel mooi Fries woord op en dat is het woord gnuufkamer. Oh, daar hebben we het in beeld. Ja, daar staat er. Reinoud let alleen maar op het onderste boord, denk ik. Ja, dat klopt. En nou vraag ik even aan die Maarten. Gnuufkamer, wat zou dat wezen kennen?
En, Voor hokker Nederlands wordt. ik zeg beveiligingscamera. Beveiligingskamer, ja, heel mooi. Ja. Beveiliging, bewaking, ja, heel goed. Gnuifkamer, dat is zelfs een prachtig mooi woord. En dat is net samen een mooi woord, want het is namelijk het woord van het ier. Het Frieske woord van Oh, het echt hier? ierwoord. Ja? De Ze bin, gnuifkamer. ja, gnuifkamer. Ze binnen verleden hier weer de smartphone, voor smartphone. Ik een Oh. hele leuke niet. En nou kwamen we nog een hele leuke fotootje in. Want waar weten we dit wel de nieuwe Frieske woord van het ier van 2015? Nou, Want er waren meesten die hier daar hun scharreleieren, hien ze daar. Maar daar wonen ze vanzelfs een mooi Friesk woord. waar wie van dat? bedenken. Het wie ergens? Ja, ik weet het wat het weer. Dit weer op de Praat met Friesk Oké. of Friesk op het dik foto's. En er stier deze foto bij. En die hebben we voor scharreleieren dit bedacht. Omtoffel. Oh, ja. Vaske omtoffel aan te geven. Nou, die vond ik wel geniaal. Echt een hele mooie. Hey, maar dat ben natuurlijk al een nieuwe woorden, maar het Fries gaat ook zelfs een soort woorden die het verdwijnen. Ja. Heeft er ook nog voorbeelden van? Ja, spietig nog verdwijnen er een soort woorden. En dat had ik krijgen met interferentie. Interferentie betekent dat de Nederlandse taal fret om de Frieske taal. Ze verdwijnen er dus mooie Frieske woorden. En dat is eigenlijk wel heel spietig. Neem eens een voorbeeld. Nou, bij Gelieks belangrijk is wij alle keer, maar het echte woord is eigenlijk wichtig. Ja. Sleutels is wel alle keer. Hier te krijg ik nog even hoor. En dat ben je vanzelf Sky, Sky. ja. Dus dat is wel spittig dat het verdwijnt. En daarom wil ik eigenlijk een soort van huiswerkopdrachtje voor de meesten Ben maaien. gek op. Ja. Daar ben ik gek op, huiswerk. Verleden weekend wie het de Nacht van de Leeuwen hier in Ljouwert. En ik Ja. dacht om het een beetje in dat thema te houden, maatje we daarvan het echte mooie Frieske geven wordt voor verliefd. Weet je hem dat, hè? Ja, ik heb het wel eens beroep van, volgens mij. Verelen? Vereerlijk. Vereerlijk. Jongen, die Arjen de Boer, dat is toch wel een knaap hoor. Ja, Ja, dus eigenlijk is wat we nou vaker het woord verelen met we broeken. dat zou leuk zijn. Dat is eigenlijk een beetje de opdracht die de muis al mooi krijgen. Best dat wel een wij- beetje verhelen. Ik ben heel vereerlijk, ja. Hey, we krijgen natuurlijk hier bij de Frieske radio en de Frieske televisie hebben we een heel soort, hier hebben we een heel soort van de Frieske taal. En het gaat wel eens mis. Ze hebben een paar voorbeelden van. Ik ben heel blij dat zij dat ervoor hebben handen. Ik van tevoren toch dat ik op het podium zou rijden. Maar de kop in de wien daar hun trainingsrondjes moeten doen. Dan bloedt het leuk en ik wil graag zien hoe vier ik kan gaan. Dat ze dit al voor me georganiseerd hebben en dat we machinaal een feestje kunnen bouwen. Ja, ik net rekening mee houden dat ik het al eerst zou staan. Maar die tarieden die ik nou heb hand, paar weken die ik nou heb mist, iets wat ik lang net heb gedaan. Ja, de tiert worden omdraaien. Het valt me op, ben wel vooral sporters die dat doen. Het doet die zeer ohne eer. Ja, dat is wel zo. Maar aan de andere kant, ja, taal verhoort. En zo'n verschrikkelijk soort mensen in Friesland doen dit. De taal verhoort, maat mooi gaan. En misschien is dit wel de toekomst van het Frieske. En ze doen het ook al heel lang, toch? Want ik heb wel eens Giesbert Japix, die het toch ook al, of net? Gisbert Jaap, schreeuw ik in zijn werk, ik de tijd worden aan beide kanten om. En daar ben ik brieven van uit 1870 dat de tijd worden ik op beide wijzes gebruikt waren. Dus ja, We misschien... doen het eigenlijk al jaren. We doen het al jaren, maar met de distanciering hebben wij besloten om het toch op één wijze te kiezen die het feest van het Nederlandse aanstiert. Ja. En, maar waar weten we door verhoren? Dat is eigenlijk een beetje de stelling van Juwet. De stelling, daar Ja, komt ie. de taal verhoort, dus wij moeten daar maar om wennen. Wat vind je hem ervan? Ja, ik presenteer vanzelf check. Ik vind het wel belangrijk dat die band echt gay Fries praten. Ik doe het zelf ook net. Maar ik vind het wel belangrijk dat ze dat in het basisonderwijs dat ze dat wel doen. Ja. Nou, leuk, Cees. Nou, we moeten het afsluiten aan de Marije. Ja. Wellicht komt nog een andere keer, nog eens een keer om even wat meer over de Frieske taal en de Frieske woorden. En ik denk dat mensen allen zullen we nou echt het woordje verelen, vooral in Blijen, zullen dat denk ik nou het... Ja, in Kom- Blijen wordt nog wel goed Fries gepraat. Ja, zeker. mensen. Ja. Zeker. En vooral het woordje verelen. Zullen Zeker, er dat, weer in vierd worden. Jongens, even heel wat oors. Het recept, mooi intussen wel bekend wezen. Mooi de Frieske muziekwieken. We de Sjoggers en Harkens toch Omroep Friesland verrast mij een huiskamerconcert. Iere betiert. En Joert, hier Pieter Wilkens op een paard. We starten Joert in Warkum. Hier ben je enorme Zweden Cornelis Vreeswijk en Pieter Wilkens fans. Dit is ik betiet. Dit is ik betiet. Ah, het zijn Pieter Wilkens die trekt dus. En dat doen we voor uw huid, maar nou is uw huid helaas een thuis. En ja, wij zijn wel fan van Pieter Wilkens. En dat komt dus mooi terug. Mooi door de muziek van altijd wel al, maar mooi door de muziek van Cornelis Vreeswijk. Ja. Pieter is er ook al. Hij is hier dus de grote Pieter Wilkens fan, maar die koers in vrachtwagen vervierderij net omzetten. Misschien dat we hem nog online krijgen kunnen. Dan had er nog wat quality time in de cabine. Slaag het net. Hey, daar gaat de telefoon.
was Heid. Ja, maar mij. Ja, het komt nou voor de radio. Kun je hem op een speaker zetten? Ja, ik weet even zeker op een speaker kan zetten, ja? Ja, maar. Hij heeft een open munie. Oh, dat is hier van mijn grootste favorieten, is het uit. Kom nog even, ja? Jack van Cornelis. Jack van Cornelis. Er zit een vogeltje in mijn gitaar. Verslagjouwer Jan-Dirk de Haan keurt naar Himmelen bij de uitzendwagen en zenderij. Wielst Pieter Wilkes van geen ophouden wit. Binnen we bij Jan de Boer. Die had van zijn jongere vrouw een huiskamerconcert omvregen. Geertje de Boer wil zo graag nog een duet met Pieter Wilkes jongen. En dat kan haar eigen carrière natuurlijk ook die laatste push aan. Dus best gedaan. Soms valt het uit, soms valt het af. Prachtig. En Pieter speelt het maar terug. Burn je mij per. Gipskit en hout. Ik rijd je door en het verloren in goud. Dan wordt het tijd voor een oerval op een garage. Als je elke jongen even onder Friesland of het naast even en dan show je dat even. Hoe zou dat ik krijg wat? Stefan niet even voor hemzelf houden en doet wij bellen. Wist zijn baas van neert. Ze zeiden dus elke keer en we hebben een klant en die jeder en die maakt het, dan was wat grappen. Dus ik wie heel even in twijfel, maar toen brut ze Stefan die brut zijn looitje doen. En we maakt je de dier wel naar je plan. Op het bed vielen wij vooral thuis. Pieter had vannacht met 2 uur sliep hongen. Hij zit als artiest echt in het nachtritme. En als ik alles wat min ben of zo, nou, dan doe ik even een knipperke. Daar heb ik de leeftijd nou ook voor. Dat is mooi toch? We komen nog Del onder mij sneuren en kist hij nog op Jan op kommaardel.nl. Ja, en terug uw Facebook-site te liken kon je een huiskamerconcert van Johannes Riepma winnen. En die prijs die gaat nou naar Nienke Lantinga van Reduzem. Ja, Reinhard, van welke jongens hoest ook graag een huiskamerconcert gaan willen? Ik wil graag dat Pieter bij mij Del komen zoeken. Ja, Pieter? Ja. Ik Pieter. Ja. Dat is nou te laat natuurlijk. Ja, dat ben ik nou te laat. Want in het raam van de Frieske Muziekweek hebben we de hele week muzikanten aan tafel die het succesvol binnen boeten de provinciegrenzen. En daar ben je natuurlijk het voorbeeld misschien wel van. Zullen we even zien naar je successen? Ik vind het leuk. Al moet ik op mijn knieën steken of tot de bodem gaan. Alles om het ijs te breken. Wat ik nodig heb, alles wat ik vraag. Alles wat ik nodig heb vandaag. Dat ben jij. Ja, waar wie dit al hier, Reinhard? Ik zeg Gouda, Nijmegen, Sint-Isidorushoef en Enschede, zeg ik. Dus Wie Enschede is dan? criss-cross terug Nederland. Ja, Frankrijk heb ik nog niet. Maar hoe kan het dat je hem zo populair binnen eigenlijk Ik denk dat in heel Nederland? Ja, ik denk dat het komt dat we gewoon zelf binnen. Dat denk ik echt. En ik denk dat heel veel mensen die het nou eens komen te zien, dat die zich wel een beetje identificeren kunnen met wat wij doen en hoe wij binnen. En dat het gewoon normaal blijft. Zou ik nou bij daar hier om tafel zitten, ben ik op het podium. Ik hoef net een knop om te draaien en ze zeggen van nou ben ik de jongen van Vangrail. Nee. Maar zelf al dat een man een tatoeage zet net op zijn schouder van het logo van Vangrail. Dus ja, dat is natuurlijk wel heel bijzonder dat dat dan gebeurt. Ja. Dus die mensen die hebben toch een bepaald gevoel bij u. En dan praat ik van de weekend nog met mijn vrouw die zei van, mijn man is slim zie ik. En als we bij die West binnen of bij Jim West binnen, dan ken ik het hele weekend wat je nog. Dus dat is natuurlijk wel een heel mooi compliment als krijg is. Want Jim bent net een heel soort draait op een Nederlandstalige radio. Nee. Maar toch wel gewoon door jezelf te blowen een keer dus heel populair worden. Ja, dat denk ik wel. En waar ik een versje, ik mis je. En dat rekt mensen heel erg. Dat just ik. En als wij dat spelen, dan had ik mis je. Is ik een onderwerp, daar mist ik wel in. En ik ook. En mensen die in het publiek zijn, ik wel. Dus als je dan vertelt, dan verneemt ik van de mensen dat er wat gebeurt. Als je dan live speelt en doet dat dan viel ik een bepaalde sfeer of zo. Vind ik heel mooi trouwens. Ja. Ja. Maar Jim toch alles, gewoon eigen noemers, teams optredens, maar ook wel covers. Alles, ja, het er ook hoor. Ja. Doop best zelfs ook. Ja, ik ben er wel eens West en ik kan vertellen, ik heb een prima van maken. Ja. Toen viel ik dat ik geen uitspraak moet van. Hoe zou je muziek omschrijven? Ja, ooit heeft iemand wel eens gezegd dat popmuziek met opstaande kraag.
Nou, ik weet ook niet echt... Wat is dat dan? Ik weet ook niet zo goed wat ze daarmee bedoelen. Nee, maar ja, het is heel moeilijk eigenlijk. Ik kan ook niet echt zeggen van daar kan ik onze band mee identificeren. Nou, ik ben wel op die feestjes West en dat giet er al, hè? Ja, zeker weten. En dat mat ik. Ja. Maar ik denk wel dat het gewoon komt omdat wij zelf binnen. Dat denk ik echt. Maar er lijkt een hele ziel en zaligheid. En ik heb een heel soort energie erin zitten. 24 uur thuis ben ik met de muziek bezig. Ja, maar hoe viel stoot die de oren mooi? Dat vreeg ik me dan wel eens af. Nou, kijk eens wat Pieter zei. Even een knipperke en dan kijk je een beetje door. Ja. Serieus? Ja, dat gebeurt wel. Dus wij gaan nou maar vreed zaterdag en snijmen we spelen. Maar we gaan wel een weekend gewoon in de simmer dat we 6 shows achter elkaar doen in een weekend. Nou, dan best wel. Maar is dat wel echt alle keren weer op te brengen? Waar de hel is het wel? Het is fantastisch. Ja. Het is het mooiste wat er bestaat. Er is niks moois als dit. Echt net. Bist wel eens benauwd dat het misschien echt wel eens ophoort? Ja, daar ben ik wel benauwd naar. Maar ja, dat denk ik net echt hoe naar. Ik ga wel een gevoel van dat wij blijven als we nou binnen. Dan, en nu is een muziekmootje. De kist aan ik zeggen van als we het ouder worden, dan zijn we ook in het theater in bijvoorbeeld. En nou, het 27 oktober stem ik in theater in Snits. En dat is ook al een beetje zo'n voorbeeld van zei van dan komt er een oorzaak publiek. En ik denk dat wij dat ik wel bedienen kunnen, zeg maar. Maar het is verslavend, lijkt het mij. Ja. Voor toerzende mensen, hè? Ja, dat is ook zo. Het is ook verslavend. Als je op een nacht van Bozem zit van 9.000 man en doe juist dat het uitverkocht is, of op Bregenpop, of doe steeds in Nijmegen op een 4-daagse, of doe constant van een piste al in Frankrijk en doe snowboards aan de tent in en die tent is het bom voor een mensen en dan begint het te spelen. Ja. Maar kun je zelf ook al in dat verslavend is. Ja, dat jou de kick. Maar veel die dan als frontman een bepaalde verantwoordelijkheid naar de oren leden, toch? Ja, maar ik heb wel nou een groep, want we zijn al 3 jaar met deze groep en ik ken 100% vertrouwen op deze jongens. Echt 100%. Dat ik op het podium sta en die jongens binnen al het intro moet spelen of wat dan ik. Dan dat stiert als een hoes. En dat is het mooiste gevoel wat krijg is. Ja. En als ik jongens heb die er echt liek van beginnen als dat ik er van begin. En we zijn altijd op tijd, we repeteren altijd, we drinken net, we roken net. We zijn eigenlijk net het stereotype muzikant. Maar dat maakt het wel dat we gewoon 6 spelen kennen. En dat ik volhouden kennen, denk ik. Ja, maar heel wat oors, want de Uitvlecht, dat is een nieuwe dramaserie bij Omroep Friesland. Die wordt zo'n november wordt die voor het eerst vertoond op het Noordelijk Filmfestival. En 15 november komt hij dan voor het eerst op televisie en op internet. Je moest toch berichten? Ja, ik had al jaar opschreven. Maar dan, je had de titelsong, hij hem schreven, hij stoot schreven? Ja. Of de Jerry mooi? Ja, nou eigenlijk maar de hele band. Maar de hele band? Ja. Maar hoe doe je dat? Want er wie nog eigenlijk geen beeldmateriaal beschikbaar. Nee. En je maakt er toch een beetje de goede tongenruitje. Hoe maak je zo'n titelsong? De Uitvlecht, de namen zei het al een beetje. En het ging er een buskaping, dat wist ik. En dan zie ik er muziek bij. Ja, het uitgangspunt van die dramaserie is een beetje het Bennepardon. Ja, precies. Van Mauro. Ja, precies. Dat idee is het, ja. Dus daar heeft dan een gevoel bij. En daar maak ik dan die muziek op. Zullen we hier? Ja, even, ja. Top. Ja, prachtig eigenlijk. Ja. Maar dan is dit ook nog een orenversie. We hebben maar een clip maken, hebben we Oran de Snijn hebben dat maken. En dat is een hele heavy versie. En die hier kan maken, ik al opstuurd. En Bart Kingma, en de producer van de Uitvlecht. En toen kreeg ik de beelden weer waarom van ja, maar we hebben dit in gedachten. En toen moest ik het, mijn DL, die zit je van mijn mediacafé, maak ik niks uit. Maar die kan bij me managen met maakt alle oors. Dus dan gaan we dit maken. Ja. Dus de clip die aan het komt, die klinkt weer oors als dit. Maar het is wel ongeveer hetzelfde thema, maar dit is vol relaxed. Wat zou je nog willen, Reinhard? Wat zou je nog willen? Wat ik nog wil? Alles is mogelijk, zeker. Ja, maar wat ik heel graag wilde, ben ik al mij aan de gang. We willen een heel groot concert voor alle Friesen. Dus we spelen een soort in Friesland vanzelfs. Ik de heel prettige de boeten. Maar we willen echt die ontsluiting vinden met het Friese volk. En wij hadden echt de binding mee. En dat viel ik zaten, dan wat ik tekst zei, als op Flyalfeestje en op een nacht van Bozem. Die mensen die komen van u en dat is een fantastisch feest. En wanneer komt dat feest dan? Dit hier dat nog? Dat weet ik niet. Dat wil ik aantekenen, maar die hoe. Oké, nou, zullen wij het met bij deze Hey jongens, hartstikke. Ik vond het heel erg gezellig. Heeft wel een foto maken al van deze studio? Gaan we zo doen. Ja. Oh, gelukkig. Nou jongens, dank voor je komst. Ons 4 morgen, dan is er een hele speciale aflevering van Bean Sport. Want extra lang, en dat gaat het heel dol, hoe de Frieske twastie tussen Sportclub Heerenveen en Cambuur. Waar weet ons dan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag.